Ik weet nog precies hoe die weg dwars door Maastricht heen liep. Dat je de was bijna van de balkonnetjes af kon trekken. Er is veel te zeggen over deze filmende buschauffeur, maar niet dat hij geen trots heeft in zijn werk, geen hart voor de zaak. Want deze eerste rit door de A2-tunnel is voor hem een hele grote eer. Maar hoe bijzonder is het? Ja, ik mag u eigenlijk helemaal niks vragen, hè? Maar nu op deze autoweg kan het wel. Hoe bijzonder is dat voor u deze nacht? Ja, heel bijzonder. Tenminste, ik voel me eigenlijk gewoon een beetje vereerd om de eerste rit met deze bus door de tunnel te maken. We hadden net een gedeputeerde die zei, nou, dat kan ik nog aan mijn kleinkinderen vertellen dat ik erbij was. Is dat voor u ook zoiets bijzonders? Ja, voor mij is dat ook heel bijzonder, want dat maak je niet iedere dag mee, zo'n rit. Heeft u als chauffeur van de bus nou vaker, want je hebt die vakantiebussen hè, die ook naar het zuiden gaan. Heeft u ook wel eens in die files gestaan voor Maastricht? Jazeker. En als er een grote file is, ja, dan sta je erin en dan krijg je weer toch weer een probleem om weer op tijd op plaats van bestemming te komen. Ja, hij remt nou een beetje, wel voorzichtig doen hè? Ja, Oké. Dus u bent ook opgelucht straks als uw zoon die gewoon sneller door die tunnel kan? Jazeker. Ja. En als eerste buschauffeur? Ja, dat is een hele eer. Ik feliciteer u alvast.